Voordat we gaan beginnen met deze video, er is weer een nieuwe voorraad Clonny Games Neon Hoodies op clonnyarmy.nl. Het zijn er maar weinig, dus wees er snel bij via de link in de beschrijving. Nee, ik ga niet zeggen... Nee! Ik zat even aan te denken om eventjes een andere vis te kiezen. Want we hebben nu de piranha en dit rare blauwe ding. Zal ik het rare blauwe ding kiezen? Want ik weet niet wat het is. En misschien komen we er via deze campaign achter. Dus smash even op die like als jij een vis bent. Here we go. Waarschijnlijk worden we weer gemarteld. Heel de aflevering. Omdat we dan in één fishbowl zitten. Dan komen we er weer uit. Komen we in een nieuwe viskom. Dat is het waarschijnlijk. Oh, nou damn. Ik zou daar willen blijven hoor. Oké, jij hebt dan maar niet zo'n rood huis. Oh, ze is aan het verhuizen. Oh, hij heeft even een flashback, you know. Een flashback dat hij weer zijn aquarium is. Die ook echt maar een halve meter groter is. Maar alsnog, je had wel Matties en nu niet meer. Waarom stopt ook iedereen zo'n grote vis in zo'n mini vissenkom? Dat zou je toch nooit doen? Oh, het begint al meteen moeilijk. Oké, I see what you did there. Hij heeft ook hele rare vinnen achter. Zo. Buys a fish as a moving in present. Hey, wat ben je me nou aan het afkraken, mevrouw? Wat is dit nou? Oh my! Wat was dat? Oh, dat is een kaars. Jemig, die kaars. Die had me er gewoon bijna in één keer afgenokt. Kunnen we hier gewoon gaan? Oh. Oh, jemig, joh. Ik schrik me dood. Here we go. Oké, daar gingen we al bijna dood. Ja! Een groot aquarium! Oh, maar waarom zijn we niet hierin gestopt dan? Oh, kijk, dit is toch leuk. Oh, daar is water. Wow! Ik snap er niks van, maar ik kan vliegen met deze vis. Maar, wacht, hoe werkt de glide? Ik moet even kijken. Het werkt gewoon als een soort vliegtuig. Hier, ik kan barrel rolls. Oh, shit. Oh, shit. Ik wil een backflip doen. No! Ik wil een looping. Oh, dat kan niet. Kunnen we dan gewoon zo? En dan... Yo! Dat is zo tof. En dan hier... Woehoe! Oh. Misschien leren we ook zo meteen trucjes. Dat zou tof zijn. Ja, ik denk het niet hoor. Nee. Ik ga het er niet op wagen. We gaan gewoon hier er al in. Want volgens mij begon ik al een beetje dood te gaan. Oké, zo... Yes! Oké, waar moeten we heen? Oh, nee. Oh, je moet ver. Nee! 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 Oh, dat is net aan. Oké, je moet gewoon kleine stukjes vliegen. Waar willen we heen? Oh, hier. Yes, en dan gaan we hier denk ik naar links. Zo. Oh. Dat ging een beetje mis. Dit is zoveel leuker dan de kogelvis. Sorry dat ik het zeg. Deze is zo leuk. Nu wil ik eigenlijk ook wel even de piranha zien. Maar dat doen we wel een andere keer. Kom op. I'm dying. Woe! Oh, dat was zo smooth. Oké. Willen we het al wagen? Nee. We gaan hierheen. Ik weet niet of dat heel slim was. We'll see. We moeten gewoon recht erop af. Yes! Oh, feels good. Oh, maar hier hebben we bijna... Oh, dat was moeilijk. Dat was heel erg moeilijk. Oh, dit ga ik niet halen. Nee. Oh, dat was zo close. Dat was echt een hele domme fout. Hoppa. Oh, we did it. Checkpoint. Ik weet niet waar we nu heen moeten. Het zal wel. Oh, daar. Hoppa. En dan gewoon zo. Gewoon veilig landen. Let's go. Volgens mij moeten we nu gewoon hierheen. Oh, dat was wel erg anticlimax. Hé, laat even weten in de comments wat voor vis dit is. Ik vraag het me oprecht echt af. Oké. Zo, hierheen. And then we good. Oh, daarna gaan we gewoon hier naar het meer of sloot. Weet ik veel wat het is. Hé, dit is wel een goede power om te hebben als je ooit naar de zee wil komen. Dit is niet zo moeilijk. Oké, behalve het probleem van dat je water nodig hebt. Voor de rest is het very nice. Oh. Nee. Oh, waarom is dit zo moeilijk? Oké, yes. Naar deze. Kijk, daar is het volgende checkpoint. Dit level heeft heel weinig checkpoints. Want als ik nu doodga, moet ik echt zo ver terug.
Bam. Yeah, boy, we did it. Oké, waar moeten we in hemelsnaam nu heen? Ik neem maar niet daar. Ik neem daarna gewoon hierheen. Of is er ergens nog meer water waar we heen kunnen springen? Volgens mij niet. Nee, je kan daar nooit overheen springen. Nee, waarom zou er ook water zijn? Zij ziet ineens zo'n vis vliegen. Ik denk dat wel een surreal experience is. Oké, moeten we daarin springen? Ja. Maar ik heb daar helemaal geen goede aanloop voor genomen. Crap. He's dying. Oeh. Oké, we leven, we leven. Jij gaat me niet zeggen dat ik hier of doorheen moet springen of overheen. Kan dat? Oh shit. Moeten we hier überhaupt wel heen? Oh my god, mensen. hier is een pijp blijkbaar. Oké, er is een pijp hier. Oh my. Oh, ik ben zo blij dat dat goed ging. Ik kon nu al 10.000 manieren bedenken hoe dat fout zou kunnen gaan. Er zit letterlijk een heel meer water. Een hele pool water op de tentkap ding. Hoe zou dat überhaupt kunnen? Waarom gooien ze dat er niet af? Oké, nou, daar moeten we dus heen vliegen. Oké, lekker diep gaan. Zodat we zo... Dit is niet te doen. Hallo, ik ben een vliegende vis. Woe! Oké, ik ga dood. Oh my. Oh nee. We zitten echt dik in de bewoonde wereld. Kijk hoeveel mensen... Oh my, we moeten nu van dak naar dak springen. Oh nee. Oh, maar je kan helemaal niet zo hoog springen. Oh, dat is echt moeilijk. Oké, zo. Yes, hou je mond, joh. Oh, crap, die was niet goed. Zo, hij maakt wel wat mee, deze vis. Deze vis heeft wel eigenlijk het meest meegemaakt misschien. Of misschien de meest leuke. Ik weet juist niet of je vanuit de diepe moet springen. Dan moet je wel verder vliegen. Of dat je vanaf de rand moet vliegen. Dat weet ik niet. Maar oké, we did it. Waar moeten we heen? Oh, daar. Oh. Nee. Het is moeilijk, hè. Daar vergis je lelijk in. Zo, kijk. Dat was echt de beste in mijn leven. Oeh. Oké, dit is zo lastig. Zullen we eventjes een trick proberen? Oeh. Nee. Ja, ja, het is me gelukt. Oh, dat was leuk. Nog een beetje plezier maken in het leven. Hoppa, zo. Wat moet ik doen? Oh, moeten we daarheen? Dat lijkt me niet, toch? Moet je hier gewoon overheen springen? Oh, daar zit beneden water. Is dat water? Dat is niet water. Oh, jawel! Oh, maar je moet daaronder vliegen. Crap, nee. Oh, dit kan ik niet. Sorry, mevrouw. Nee! Oh, gecontroleerd. Oh. Oeps. Ik moet volgens mij gewoon daarheen vliegen. Oh. Oh, dat is simpel. Oh, shit! Wat? Wat? Ben ik helemaal aan het zeiken in de video? Ben ik letterlijk na die hele video maar 5 minuten lang aan het zeiken omdat het me niet lukt? De reden waarom ik daar viel zonder iets aan te raken was, daar zit probably een invisible wall. Je moet er gewoon heen spartelen. Het is gewoon zo. Oh, ik zat helemaal moeilijk te doen, joh. Oké, I Am Fish is een unforgiving spel, is een moeilijk spel, maar zo onaardig was deze game nou weer niet. Zo hellish was die nou weer niet. We zitten nu in zo'n bak. Oh nee, ik haat dit. Gaat niemand er ook wat van zeggen? Nee. Oké, als hij mij aanraakt, dan ben ik dood. En hij gaat me aanraken, ja. Nee. Nee, nee. Shit, waar moet ik heen? Oh, daar. Ik zit helemaal dom te doen. Dit is moeilijk. Oké, als we hier doorheen proppen, dat is perfect. Nee, je gaat niet zeggen... Nee! Nee! Oh. Vrijheid! Nee! Nee! Nee, nee, nee! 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 Nee, nee, woesten uitspringen en vliegen!
Ja, ja, let's go, let's go. Oh, het is me gelukt. Het ging ook allemaal zo snel. Het lukte gewoon ineens. Hij pakte de checkpoint en ik vloog ook gewoon meteen hier het water in. Oh, ik ben zo blij. Get me that ending, get me that ending. Moet ik in de put? Ik moet in de put. We hebben een checkpoint. Niks kan meer worden gedaan tegen mij. Ik ben untouchable. Ja! 2 sterren! I don't care! Wat gebeurt... Oh, nu zit ik in het riool. Ik weet niet of er ooit nog een aflevering hiervan gaat komen. Dat betwijfel ik.